Ja, ik heb de sportschool in principe 2,5 jaar open. Dus ja, je moet, een klantenbestand heb je nog niet echt. Dus je moet, mondjesmaat komt er af en toe iemand bij. Ja, en dan ben je in principe starten de fase en dan wordt door de corona ook de sportschool nog eens gesloten. Dus ja, ideaal is het niet. Nee. Want ja, ik zeg eens om je heen. Je stiert mooi wat apparatuur en gewichten en neem het al maar op. Ja. Ja, dat is denk ik net helemaal nodig. Nee, dat is een flinke investering geweest. Ja, het is nou triest eigenlijk. Ja. Want ik kan me voorstellen dat ze zelf nog wel eens gebruik van maken. Als ze zelf hier druk aan het trainen bent. Maar ja, dat is het liefst denk ik maar meestal om je heen. Ja, nou voor mezelf is het nog ideaal dat ik gewoon kan trainen. Daar heb ik nog geen last van. Maar aan de andere kant zit er natuurlijk wel een duur prijskaartje aan. Want het zelf trainen is leuk, alleen alle onkosten zijn momenteel wel helemaal voor mezelf. Ja. Want er komt geen stiepen van de oerhiet. Nee, ik krijg geen steun op de overheid, van de overheid. Want ja, ik ben ZZP'er ook. Ik werk hiernaast gewoon volledig. En dus er komt nog geld binnen. Dus ja, hun vinden dat van nou, er komt nog geld binnen, dus jij krijgt geen steun. Maar dat hield je er dus lieke hut weer uit. Ja, ik haal het met een plastic bekertje binnen en ik gooi het er met een emmer uit. Zo zeg ik het, ja. Maar is het hartstikke via de site van nou, ik kap er maar. Ik gooi de handdoek in de ring. Nee, ik gooi de handdoek niet in de ring. Zoals ik zeg, ja, het is mijn leven. Ik train al vanaf mijn 18e. Ik ben nu 33. Dit is mijn leven. Ik vlieg de hele wereld over normaal gesproken. Door met de sterkste manwedstrijden. Ja, als ik stop met de sportschool moet ik weer een plek zoeken waar ik kan trainen. Dat is ook niet in de buurt. Dus dan ben ik de kosten weer aan brandstofkosten kwijt. Dus ja, qua dat, nee, ik gooi de handdoek nooit in de ring. Nee. Maar wat extra stiepen, zo onafhankelijk wijzen nou. Ja, ik ben van de week ook een crowdfunding gestart. En ja, elke euro is natuurlijk hartstikke welkom. Ik ben normaal helemaal niet van het geld vragen of zo. Maar ja, ja, ik hoop elke cent is er één.